Geen ellenlange riegenjuster in de kantine van dit dreamduel op 24 oktober. Maar de mensen die op de eerste kaartverkeerdijk komen, hebben alweer wel een soort kaarten de man. 40. 40 kaarten? Ja, nou je van mijn oude ploeg. Je hebt geen man achter die kant uit? Nou ja, ik voel bij jezelf, maar mijn oude ploeggenoten die willen al ik mij en familie en vrienden. Dus ik denk hij nou vast bij mij en dan zullen we verder wel of ik nog meer kwijt krijg. Ik ga zomaar. Nou, dat is een mooi proces. Wie gaat er al in mooi? Oh, je kameraden, hè? Waarom wil je hem zich graag mooi? Dat is uniek voor Saus, hè? Dat bleef net vaak, dus dan moet je erbij waren. Er binnen 4000 kaarten beschikbaar voor de Harkemasse Boys fans. En er binnen juist 1200 kaarten verkocht. Dat is nog net een kwart. Maar Spinder, voorzitter van de Boys, is tevreden. Het is de eerste keer, dus we vergeven nog wel 400 kaarten, zeg maar. Hè? Ja, uiteindelijk ga je 5000. Ja, nou ja, ik zeg niet of we alle keer reizen, maar reizen we een product weer, want er zit geen benzine en 20 voor. De komende dagen binnen er nog meer verkeerd doen. De bedoeling is dat de hele Zuidtribune van het Abelendse stadion reed-wit kleuren zal.